Miguel, het gaat vandaag vooral om PEC Zwolle Feyenoord. Maar over jou was vorige week zondag op Radio en TV Rijnmond al nieuws te melden dat jouw optie is gelicht. Waardoor je nog 2 jaar na deze competitie aan deze club verbonden bent. Wat vind je daarvan? Ja, spreekt veel vertrouwen van de club uit natuurlijk. Dat ze me nog 2 jaar hier willen behouden. En natuurlijk ben ik zelf ook blij mee dat ik nog voor deze club mag spelen. Even voor alle duidelijkheid, Feyenoord kon dat beslissen. Hè? Is dat wel een overleg met jou gegaan? Ja, natuurlijk. Ik heb eerst een gesprek gehad met onze technische directeur. Ja, hij was zeer tevreden over mij en dat blijkt, want ze willen met mij verder en daar ben ik zelf ook heel blij om. Ja, hoe zien die plannen met jou en van jou er dan uit? Ja, gewoon dat ik nog lang aan de club ben verbonden en nog meer de tijd heb om mijn kans te pakken en laten zien wat ik allemaal kan. Ja, is dat het moeilijkste nu in jouw rol, dat je vooral geduld moet hebben? Ja, ik moet nu nog even geduld hebben, maar we hebben nog genoeg wedstrijden in de competitie. En, ja, we hebben iedereen nodig en ik moet gewoon zorgen dat ik zelf scherp ben en klaarsta om erin te staan. Maar is dat wel eens hartstikke lastig, Miguel? Ja, het is wel eens lastig, maar ik probeer altijd mezelf te motiveren en gewoon zorgen dat ik scherp ben. Praat je daarover met de trainer, met Ronald Koeman? Ja, we hebben wel eens een gesprek erover en hij zegt gewoon dat ik geduld moet behouden en op de training en de wedstrijd in 2 laten zien dat ik gewoon ben. Heb jij toevallig afgelopen zondag FC Rijnmond gezien met Willem van Hanegem? Nee, ik heb het zelf niet gezien, maar ik heb wel wat dingen meegekregen. Hij zegt dat jij een uitstekende linksback bent en wat hem betreft, hij had signalen gekregen dat jij tegen Oranje aan zat in die rol. Ja, dat is een mooi compliment van zijn kant en ja, het is nog meer een stimulans om te laten zien wat ik kan. Ja, want dat geeft je dan vertrouwen om ja, ook zondag waarschijnlijk weer in Zwolle op die bank te gaan zitten dan maar? Ja, niet per se, dat heb ik sowieso al. En, ja, we gaan zondag gewoon weer voor de 3 punten. En, zorgen dat het zo hoog mogelijk einde dit seizoen. Ja, want heb jij enig idee? Geeft Koeman daarvoor wel eens aanwijzingen wanneer je die positie kan gaan bekleden? Nee, dat niet, maar hij geeft wel aan dat het heel snel kan zijn. Er staan ook een paar jongens op scherp en moet je zorgen dat je gewoon klaar voor bent als om je gevraagd wordt om te zijn. Zijn kaart pakken. Ja. Als zij een kaart pakken, ja. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Zwolle thuis, Zwolle uit, PSV thuis. Het zijn eigenlijk elke week interessante wedstrijden voor deze club. Ja, elke wedstrijd is weer anders. Ja, je kan niet zeggen of de ene nou makkelijker is als de andere. Want je ziet dat dit seizoen ook tegen de kleinere tegenstanders bijvoorbeeld ook gewoon punten worden verloren door de titelkandidaten, zeg maar. Ja, wat dat betreft is wel een hele rare, maar ook leuke competitie, hè? Ja, tuurlijk. Blijf spannend tot het einde en dat proberen zo te houden. Jij bent langer bij deze club. Je bent bij Excelsior geweest. Het is snel gegaan met je carrière. Nu zit je een tijdje op de bank. Is er zoveel eensgezindheid in de groep als wij aan de buitenkant denken te zien? Ja, toch wel. Ja. Iedereen wil natuurlijk spelen, maar ja, op een gegeven moment moet je gewoon beseffen dat het teambelang voor staat. En dat je af en toe daarin moet schikken. Maar sommigen zijn wel eens ontevreden, maar dat wil niet zeggen dat we niet klaarstaan voor elkaar.